Vice-president Ronnie Brunswijk zegt dat er al concrete gesprekken gevoerd zijn met het staatshoofd over een reshuffling van ministers. Hij sprak journalisten eerder deze week voor aanvang van de vergadering van de ministers. De bewindsman stelt dat hij nog niet veel wil zeggen, omdat het niet voor zijn beurt wil spreken. Nee, dat is de president. Dat moet hij doen. Als president moet hij bespreken, maar ik moet hij dan zeggen, dat wil ik niet doen. De president is daar, ik wil dat ook toe gaan. Nee, maar u bent er wel, wat u zegt, u bent er Ik ben voorstander. Ja, dat er een paar ministers zijn die niet performen. Ja. Dat ben ik, dat ik ben. En natuurlijk, als je het politiek bekijkt, dat je denkt, nee man, sebi moe. Maar voor de realiteit, dan moet het wel gebeuren, denk ik hoor. Brunswijk benadrukt dat de ABOP-ministers die niet zo goed functioneren ook plaats zullen moeten maken. Het gaat volgens de VP erom dat er goede resultaten geboekt worden. Echter stelt hij dat de president uiteindelijk zal bepalen wat gebeurt.